Om de klimaatdoelen te halen, moeten nog gigantisch veel woningen in Vlaanderen gerenoveerd worden. Volgens de Vlaamse regering tegen 2050 2,9 miljoen. En voor die klimaatrenovatie zal er flink wat geld nodig zijn. Als je dan kijkt naar wat we weten over de inkomens van de huidige eigenaars, de verdeling van de vermogens, hun toekomstige spaarcapaciteit en dat soort zaken, ja, dan moeten we concluderen dat een aanzienlijk aandeel van de huidige eigenaars, 40 tot 51%, niet de middelen heeft om deze ingrijpende energetische renovatie vandaag te kunnen financieren. De meeste eigenaars renoveren om hun woning comfortabeler te maken en nemen er dan de energetische renovaties bij. Tel je die twee op, dan heeft tot 60% van de huidige eigenaars niet genoeg centen daarvoor. Klinkt dramatisch, maar tussen nu en 2050 zullen nog veel woningen van eigenaar veranderen, zegt de energie-econoom. Eigenaars met mogelijk meer middelen. Plus je moet ook rekening houden met het feit dat er waarschijnlijk tegen dan ook veel meer aanbod is van hernieuwbare warmte. En een deel van de woningen zou ook kunnen worden aangesloten op warmtenetwerken, wat ook eigenlijk ecologisch enorm veel opportuniteiten biedt. Er is ook nog altijd een grote groep mensen die wel de financiële middelen heeft, maar niet de reflex om de energieprestatie van hun woning te verbeteren. Vaak hebben ze bijvoorbeeld al geïnvesteerd in dakisolatie en denken ze daarmee genoeg te hebben gedaan. Verdere stappen uitlokken bij deze groep kan denk ik gebeuren door deze groep meer bewust te maken van het belang van uw klimaatprestatie op de waardebehouding van uw woningen. Omdat als we tegen 2050 allemaal zeer efficiënte woningen moeten hebben, gaan slechte woningen een prijsdaling misschien wel zien. En dat wil je als eigenaar denk ik wel voorkomen. Je gaat denk ik toch willen investeren in waardebehoud en waardevermeerdering. En tegen 2050 betekent dat uw woning moet quasi klimaatneutraal zijn. Technologiefederatie Agoria pleit daarom voor een gratis klimaatprestatiecertificaat. Op dit moment is er een energieprestatiecertificaat, maar dat is alleen verplicht om op te maken bij verkoop en verhuur. Maar eigenlijk zou dat voor elke woning beschikbaar moeten zijn. Voor woningeigenaars die niet de middelen hebben, vraagt Agoria dat de overheid een deel van het financieringsrisico op zich zou nemen.